Ik was gisteravond met mijn vrachtwagen onderweg en ik denk ik heb nog een vrachtje voor Haps. Het Haps zo heerlijk. Nee, ik had een paletje muziek hier, een kerstliedje notabene. Waarvan ik dacht van, nou dat zal mooi als transporteur hè, in de logistiek een leuk idee wezen om dat even te bezorgen hier vanavond. In Haps, in Fantasy. Prachtig mooi liedje. Ja, kerst voor de chauffeurs. Hoe verzin ik het? Een mooi kerstliedje. Hoe die man dat beleeft in zijn vrachtwagen. Mag ik hier vanavond vertolken. Daar ben ik heel blij mee. En ik hoop jullie ook allemaal. Ik hoop dat mensen begrijpen waar het over gaat. Logistiek Nederland, de chauffeur. Ja, transport. Zonder transport gaat niks meer. Je weet het. Dus niet te veel op die jongens voeten hoor, dames en heren. Ze hebben de weg nodig. Wij kunnen er niks aan doen. Zonder hen is er niks meer. Ik ben bezig met een dialectalbum. Ik wil een nummer doen van Ramses. Waarom? Dat is een van mijn lievelingenartiesten altijd geweest, Ramses. Lord me, mijn eigen gang maar gewoon. Lord me, ik heb het altijd al zo doen. Mooi in het Gronings, in het dialect, in mijn Groningse dialect. Ik heb nog een heel leuk liedje van. En misschien ga je het morgen beter, maar het komt toch nooit goud. Ja, misschien ga je het morgen beter, ook al komt het toch nooit goud. Oudje van Corné de Vreeswijk. Ik heb nog een heel leuk liedje, Dreum. En ik denk dat we weer een heel mooi Gronings album gaan maken volgend jaar. Naast natuurlijk ja, mijn reguliere album. Ik heb alweer leuke liedjes liggen. Ritme van de weg, Ware dromen. Voor de volgende album. Het gaat alweer lekker.